Ik ben met mijn zussen Yvette en Marion begonnen aan een bijzondere reis. We reconstrueren de vlucht van mijn ouders in 1942 op weg naar een vrij Europa. Ze hadden een deportatiebevel op de mat gekregen, maar ze wilden niet onderduiken of de gebeurtenissen in angst afwachten. Wat ze meemaakten op hun maandenlange vlucht is altijd onbesproken gebleven. Tot we, na hun dood, de koffer openden die niet open mocht. Ja, zo heb ik in ieder geval mijn moeder nooit gezien. Zo blij, zo openlijk blij en echt. En hier kan je zien, ze hebben geleefd. Ja, absoluut. Ze zijn blij op die film. Ja. Ontroerd misschien. Goedemorgen. Goedemorgen. Aangenaam. Yvette. Frans Buijks. Hoe gaat u het? Aangenaam, Frans Het Buijks. bracht ons bij Frans Buijks, de zoon van boer Gerardus Buijks. Hij was smokkelaar en bracht onze ouders 's nachts tegen betaling veilig over de Belgische grens. Dit is voor jullie ook het punt eigenlijk, hè? Dat het om gaat, hè? Die grensovergang en de weg daar naartoe en de omgeving waar ze dus zijn geweest, dat heeft me wel heel veel gedaan. Dat maakt het begin van hun verhaal heel veel duidelijker. Op de dag dat mijn ouders Amsterdam verlieten, was in Parijs juist de beruchte razzia losgebarsten die 13.000 Joden samendreef in het Velodroom. Toen ze met de trein Parijs doorkruisten, moeten ze hier getuigen van zijn geweest. Ook zij waren Joden. Ook zij zaten in een trein, maar wel in tegenovergestelde richting. In 1943 wordt Bobigny het nieuwe station vanwaar de deportaties naar Auschwitz plaatsvinden. Als wrang voordeel heeft het dat het anders dan station Le Bourget achteraf ligt. Hier worden de Joden in bussen heen gebracht, vanuit Drancy, het Westerbork van Parijs, dat even verderop ligt. Het station zelf wordt gesloten, zodat de Parijzenaren niet geconfronteerd worden met wat er in hun achtertuin gebeurt. Ze zien niet hoe de Joden bij het goederenperron uit de bussen in de treinen worden geladen. Het stiekeme ervan, het sluwe, om het te verplaatsen naar een plek waar waar het aan het oog onttrokken werd. Dat vond ik vreselijk. De plek zelf vond ik heel mooi. De zoon van Marion is getrouwd met een kleindochter van Robert Frank. De familie van Robert vluchtte in de jaren 30 vanuit Polen naar Parijs. Robert kreeg als enige van zijn gezin de Franse nationaliteit, waardoor alleen hij aan deportatie naar Auschwitz ontkwam. J'ai encore très mal quand je pense à mes frères et sœurs. Mes parents auraient plus de 100 ans maintenant. Mes frères et sœurs étaient plus jeunes que moi. Le dernier, il avait 2 ans quand on a été arrêté. Il avait 2 ans quand il a été déporté. Je rêve encore de l'image de mon père séparé de ma mère sur la rampe à Auschwitz,
de ma mère qui tient mon petit frère de 2 ans dans les bras, dans son bras, qui tient mon autre petit frère par la main et ma sœur qui suit derrière et qui sont en train d'aller, sans le savoir, vers le four, vers la salle, où ils vont être gazés, puis vers le four crématoire. Cette image m'obsède. Aujourd'hui encore, me poursuivent. Je pense que ça me suivra jusqu'au dernier jour. Ook ik kan mij niet loskoppelen van de wetenschap, van de Tweede Wereldoorlog. Ook ik kan mij niet loskoppelen van de gevolgen van de Shoah. Het feit dat ik opgegroeid ben in een hele kleine familie, een zeer beperkte familie, waarvan ik nu weet dat het eigenlijk een enorm grote familie had moeten zijn. Er waren 4 broers. Er waren 2 broers bij mijn moeder. Er waren 3 broers naast mijn vader. Allemaal getrouwd. Allemaal met kinderen. Hier. De kus. Heel relaxed. Heel blij. Hij praat met haar, hij kijkt niet op de camera. Ik denk dat het zo'n cadeau voor haar was, dat hij het had gefilmd. Dat je ziet hoeveel van ik je hou. Alsof hij wist dat dit het laatste keer dat dit gefilmd zou worden. Deze documentatie van de Leeuwarden-Joodse gebied is. Van de Joodse community. Als een man zo'n ding regelt, misschien heeft hij ook een gevoel dat dingen zullen slecht zou worden zo direct en een film zou maken. Ik denk dat het erger is om dit te zien dan een stil foto. Het is meer emotioneel en ook erger te zien een oom van jou die dood is gegaan in de Shoah, in de Holocaust. En hij drinkt een drankje, een jenever. Ik herinner me van jongs af aan was ik altijd het stille, verlegen meisje in de klas, overal. Ik luisterde altijd goed, ik keek altijd de kat uit de boom, maar ik wou nooit op de voorgrond treden. En vooral, ik wilde niet als anders, want Joods is toch anders in Nederland, als anders bestempeld worden. En ik weet wel zeker dat dat uit oorlog voortkomt. En jij zei dat ze hier inderdaad uitkwamen, binnenkwamen. Ja. En dan liep mama, dat zie je dus op de film, hier langs de bima, met achter haar moeder en haar schoonmoeder. Ja. En dan loopt ze voor de bima langs en gaat hier zitten. En papa zit dan naast haar. Mimi Dwinger, mijn moeder, groeide op in een Joods gezin uit Leeuwarden. Mijn vader Barend Boers kwam uit een vergelijkbaar nest uit Amsterdam. Zijn vader had een fabriek in lompen en textiel. En om het vak te leren werd hij naar Leeuwarden gestuurd om bij de firma Dwinger ervaring op te doen. Daar leerde hij Mimi kennen. Mijn moeder
die kwam dan uit Leeuwarden, uit de provincie. Maar ook zij, ik weet dat nu heel goed, heeft een zeer bewust Joodse opvoeding gehad. Joodse opvoeding wil niet altijd zeggen religieus. Ik ben volkomen areligieus. Ik ben atheïst. En ik weet dat dat voor een heleboel mensen zo onbegrijpelijk is. Van hoe kun je nou een Jood en een atheïst zijn? Ik behoor in de allereerste plaats tot het Joodse volk. Ik denk dat wij een heel bewust Joods gezin waren. Dat het niet zozeer de godsdienst was, maar je afkomst en tot welke groep je behoort. En zeker door wat er in de oorlog is gebeurd. Dit is Westerbork. Ja. Oh, dat babytje. Ik ben in Dachau geweest en ik ben in Auschwitz geweest. Voor mij waren dat onwezenlijke bezoeken. Misschien heb ik onbewust, omdat ik weet hoeveel van mijn familieleden in Dachau en in Auschwitz zijn vermoord. Misschien heb ik destijds, en dit is 30 jaar geleden, bewust mij gedistanceerd van gevoelens op die plaatsen. Het is, misschien zou het te veel zijn geweest om dat te ervaren en dat te voelen. Ook zonder een bezoek aan de concentratiekampen weet ik heel goed waar ik vandaan kom. ...19 juli, 22 juli, 24 juli, 27 juli, 29 juli. In deze periode, ik denk hier ongeveer, moeten papa en mama dus over deze treinrails gereden zijn en aangekomen zijn in Parijs. Duizend mensen hier, 996 mensen in ieder transport, 1000 en 1001. En dat loopt door en door en door en door hier. Meer dan 74.000 Joden zijn gedeporteerd sinds de bezetting van Frankrijk. In 74 konvoois. Tussen maart 1942 en augustus 1944 minder dan 5000 zijn teruggekomen. Mensen. Dat zegt het precies, dat is het. Le dernier convoi du 17 août, c'était 15 jours avant la libération de Paris. Et le convoi le plus émouvant, c'est le convoi 77. Les enfants, tous les enfants des centres de l'UGIF, il y en avait 230. Klaus Barbie. Oui. Oui. 77, 31 juillet. Et ils étaient 1300 dans ce convoi. Oui. Et c'était 3 semaines avant la libération de Paris. Oui. Oui. C'est effrayant. Oui, c'était le travail de Klaus Barbie à Lyon. Ah, c'est fou, c'est fou, c'est fou. Hoe 2 weken voor de bevrijding van Frankrijk nog eventjes 1300 kinderen uit de huizen, instellingen zijn gehaald. Kinderen die dus niet met hun ouders waren, alleen. Die of ziek of wees of gehandicapt waren, in welke vorm dan ook.
En die nog eventjes 2 weken voor de bevrijding zijn afgevoerd en alleen naar de gaskamers zijn gevoerd. Dat vond ik heel moeilijk. Frankrijk zelf kende een heel moeilijke barrière, de demarcatielijn. Dat was de grens tussen bezet Frankrijk in het noorden en het onbezette Vichy-Frankrijk in het zuiden. Die grens was streng bewaakt. Als je gepakt werd bij het illegaal overschrijden, werd je linea recte op transport gezet. Mijn ouders zijn in de buurt van Bordeaux de demarcatielijn overgestoken door zich in de trein onder een lading kolen te verstoppen op weg naar Lyon. Lyon, nog net een vrije stad. Ze weten natuurlijk niet dat enkele weken later ook Vichy-France, het zogenaamd Vrije Frankrijk, ook bezet zou worden. En ze proberen zich hier voor te bereiden met een paar andere Hollanders die ze ontmoeten op de reis naar Spanje. Alle Nederlandse vluchtelingen vervoegden zich bij het Office Néerlandais, het Nederlands consulaat in oorlogstijd. Maurice Jacquet was hier de honorair consul. Hij had de naam veel voor vluchtelingen illegaal te kunnen regelen. Zijn kleinzoon François Jacquet en dochter Janine Valentin nemen ons mee naar binnen. Deze trappen beklommen mijn ouders dus, net als vele andere honderden vluchtelingen, in de hoop hier hulp te vinden. In het voormalig consulaat is nu een massagesalon gevestigd. Et donc, ils montaient les 3 étages de cet immeuble et ils arrivaient ici, ils ouvraient la porte et vous avez vu que beaucoup ont trouvé le salut ici. Ils avaient l'impression d'arriver dans un endroit libre, calme, où les gens pouvaient les aider. Et c'est effectivement ce qu'a fait mon grand-père, ce qu'a fait le père de ma tante. Pendant toute la durée de la guerre, il a essayé d'aider le maximum de personnes avec toute son équipe. Ik wist van het bestaan van Jacquet niet af. Hij speelt toch een hele belangrijke rol. Et votre grand-père, en 1944, qu'est-ce qu'il s'est passé? Alors il a été arrêté un peu plus tôt. Il a été arrêté en 1943. Il a été libéré avec ces monsieur... Sur intervention diplomatique. Sur intervention diplomatique, il a donc pu être sauvé. Mais on lui a dit, surtout, vous abandonnez tout et vous ne faites plus rien. Et quand il est revenu là, il a vu qu'il y avait des colonies de gens qui arrivaient et il a dit, je ne peux pas les laisser comme ça n'est pas possible. Er blijkt een brief in het archief van de consul te zitten, waarin mijn vader hem bedankt voor zijn hulp. Mon cher Monsieur Jacquet, Lyon, le 3e septembre 1942. Heureusement, il n'était pas nécessaire de... Gelukkig hoefden we niet al te veel van uw hulp te vragen. Maar in de periode die wij in Lyon doorbrachten, heb ik gezien en bewonderd wat u voor zoveel mensen heeft betekend en wat u vanuit een goed hart heeft gedaan. Mijn beste Jacquet, ik wens u in de toekomst heel veel succes en hoop dat wij elkaar spoedig terugzien in een wereld waarin we weer vrij kunnen reizen en leven. Mijn vader, die deze brief op zijn vlucht schreef, heeft nooit geweten dat consul Jacquet voor zijn hulp aan vluchtelingen heeft moeten betalen met gevangenschap in concentratiekamp Mauthausen. Mon père, qui était consul après la guerre et que j'ai remplacé après, a été arrêté. Il n'a pas été arrêté, mais il était là le jour de l'arrestation de mon grand-père. Et il a vécu des minutes extrêmement douloureuses pendant sa vie. Ça l'a marqué à vie parce que la Gestapo était dans le bureau. Il savait que mon grand-père allait arriver et il n'a rien pu faire. In Lyon ontmoetten mijn ouders een ander Joods stel uit Amsterdam, Emmanuel en Livia Adelaar. Ook zij zijn vlak voor de oorlog getrouwd en op de vlucht naar de vrijheid.
Dit is het verslag van Emmanuel Adelaar, met wie papa en mama over de Pyreneeën gevlucht. En die ze in Lyon hebben ontmoet samen met zijn vrouw. Maar in Lyon gaat het ondanks de hulp van Jacquet toch verschrikkelijk mis. Midden in de nacht wordt er op de deur van hun hotel gebonst. De Franse politie neemt hun papieren mee. Ze moeten die de volgende ochtend ophalen op het bureau. En wanneer ze daar aankomen, wordt iedereen opgepakt en zitten ze in de val. Niemand heeft ons tot dusver kunnen vertellen waar dat bureau waar mijn ouders vastzaten zich bevindt. Als het nog bestaat. Het zou in de buurt van het Palais de Justice moeten zijn. Ook hier binnen worden we niets wijzer. Maar als ik een beveiliger een paar archiefbeelden laat zien, gaat er bij hem toch een lichtje branden. Oui, mais cette photo, c'est bien ici, ça. C'est derrière. C'est derrière ce bâtiment, derrière le le même palais. bâtiment, c'est Oui. dans le palais, mais derrière. C'est l'autre entrée qui est derrière. Alors, Mais voilà. ça fait plus partie du palais de justice aujourd'hui. We zijn dus vlak bij de plaats delict. Het is verwarrend en ook wel wrang om te merken dat de inwoners van Lyon niet alle feiten kennen over wat zich in de oorlog in hun stad heeft afgespeeld. Maar binnenkomen blijkt nog een tour de force. Bonjour madame, j'en ai venu de si loin seulement pour voir le cours où mes parents étaient, il y avait 75 ans. Peut-être vous pouvez ouvrir la porte ou descendre pour nous montrer le petit cours. Parce que vous venez déposer une offre de marché public ou qu'est-ce que... Pardon? Vous voulez entrer un moment? Oui, Combien de temps? 3 minutes. Merci beaucoup madame. En dan is er iemand toch zo aardig om ons voor een kort moment binnen te laten. Kijk, we kunnen er zelfs naartoe. Daar zaten ze misschien wel met 200-300 man, opgesloten, konden geen kant op en wisten niet hoe het af zou lopen. Ja, dat moet heel angstig zijn geweest. Ik had altijd al heel veel respect en bewondering voor ze. Want je voelde toch wel als kind dat het niet mis was wat ze hebben meegemaakt. Maar als ik zo vanmiddag heb gezien hoe ze daar hebben gezeten, vastgezeten, dan groeit mijn bewondering alleen maar voor ze, dat ze er nooit verder meer over hebben willen spreken. Maar gelukkig heeft dat niet lang geduurd. En was er weer een man met veel bravoure die ze eruit geloodst heeft aan het eind van de dag. Maar het moeten angstige momenten zijn geweest. Dat is zeker. Die man was Sally Noach, een Joodse ondernemer. Hij handelt in tapijten en gaat na de Duitse inval naar Lyon om de consul te helpen met de bijstand aan de stroom vluchtelingen. Hij wist heel handig de verschillende instanties om te kopen. Bovendien sprak Sally uitstekend Frans en deed dus de dienst als tolk. Hier in deze gevangenis Saint-Jean bevond zich ongeveer 1500 tot 2000 Joden. Ik sprak met de prefect en de prefect die zei tegen mij, hier is een brief dat het onbezette gebied 25.000 Joden moest leveren binnen de tijdsperk van 1 maand. Ik zei dan de prefect, ik zeg, wij hebben Nederlanders, we hebben geen Joden. Ik zei, ik zal kijken wat ik voor je doen kan. Kom maar naar de gevangenis toe. En ik kwam die gevangenis binnen. Ik deed maar alsof het allemaal in orde kwam, of het altijd in orde was. Ik wist zelf nog niet hoe. Maar ja, de prefect die kwam er na 2 uur kwam die me halen. Sloeg de arm om mijn nek, vroeg stilte. En zei daarop, de Nederlandse consul, dat was ik dan. Ik wist het zelf niet. Die zal de Nederlanders die hier zijn uitzoeken en die kunnen dan vertrekken. Daar kwamen ze ongeveer 118 mensen naar voren gelopen, waarvan ik denk dat er 85 Nederlanders bij waren. De rest waren geen Nederlanders. En de
wapenstilstandcommissie, wat feitelijk een Gestapo was, die zat erbij. En ze moesten toezien dat ik met deze mensen naar buiten ging. Ze hebben ze ook nooit meer teruggezien. Als zoon Sali Noach die avond niet met zijn lef en zijn moed en zijn onderhandelingstactieken en zijn positieve brutaliteit naar binnen was gelopen en tegen de commandant had gezegd: ik moet deze Hollanders meenemen. Wat zou er gebeurd zijn? Voor mij is het antwoord niet veel goeds. Sali Noach vlucht in september 1942 op het nippertje via Lissabon naar Londen en zet daar zijn werk voort. Maurice Jacquet heeft zijn daden moeten bekopen met deportatie naar kamp Mauthausen, wat hij gelukkig overleefde. Onze ouders hebben met de hulp van deze twee moedige mannen een volgende stap naar de vrijheid kunnen zetten. Op weg naar Spanje. Maar om daar te komen moesten ze eerst te voet de Pyreneeën over. Onze ouders hebben 3 dagen en 3 nachten geklommen. Van beneden naar boven en van boven naar beneden. En als ze niet gevallen zouden zijn of naar beneden gestort zouden zijn in een ravijn, dan hadden ze van de kou om kunnen komen. Mijn vader, die verdwaald is, had van hyperthermie of van dorst of van voedselgebrek om kunnen komen. Het aantal mogelijkheden om het niet te overleven is legio.